Goeiedag, ik ben Emiel Stoffers en ik ben op Björk. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkje voor beginners. We zijn in Hantemeruit Björn. Dat leidt ergens boven Dokkum. En we zijn hier op een heel groot skippenbedrijf van de familie Kingma. En ik ga hier afpraten met Elke. Goeiedag. Ah, goeie. Hey. Hoe is het nou? Ja, best. Dus wat we hier om ons heen showen, dat is een skippenbedrijf. Ja, klopt. Ja, een vrij goed skippenbedrijf. Wij hadden in het Heegzoen woont 10.000 schepen. Allemachtig. Ja. Dat ben je wat skiën. Ja, wij hadden het mooi druk. Ja, we maken lange dagen. Laat maar natuurlijk 24 uur daar stro. Hoe laat maar er aan mee? 4 uur. En ik hoop dat ik er nooit zien al beton weer wat opleid. Oh man. Nou, dat is nou even zo. En het is een periode, dat weten we. De werken werkt naar daar. Dat weten we. We weten Die van... meestal krijgen we wel eens om. Ja, dan weer weer s'nachts zelf. Maar we zullen nu naar de stal, want ik weet er is lammerij. Dus we zullen on the go. Emiel hier leidt een touwke. Een touwke is een skipje die voor de eerste keer lam krijgt. Die leidt nou eentje. En we zullen even zien als er nog meer in zit. Dan hebben we al een hele mooie techniek. Dan pakken we het kapje even beet. En dan drukken we hem zo op de zijde. Oh, zo. Het lampje er even mooi voor. Nou, dan mag je maar even wat zitten hier. Oh ja. En dan mag je maar even vieren dat er nog wat in zit. Oké. Dat lijkt het al hartstikke vier. Oh, Dus. mijn zin. Maar Tonkje hangt er eng te trekken. Ja, keur en het niks. Dan maak je wel één van die poortjes erin uitloeken. Oh. Een stikje. Dat viel ze wel. Dan loek ze moet deur aan heen. Ja. Nee, een beetje verder. Verder. Ja, keurig. Dat is één. Ja. Zie wat we nou doen, is gelijk even het kopje skien, Ja. het neusje, want hij begint nu aan al te ademen. Ja. En dan zouden die slim gelijk weer inademen, dus dat mag net. Ja. Nou, Hello. nou maar er eraf. Oké. Welkom in deze wereld. We zullen hem bij de men brengen. Maar normaal is het nog wel vier, want we gaan echt een soort trialing of jouweling of vieveling. Oh, dat meen Dus wie weet zit je nog wel in. Misschien zit er nog een verrassing. Ja, Ja, maar ik ja, hierin? ja, dat was die, ja. Vier maar eens maar wat, het is een beetje, het is een soort grabbeltonnen nou. Ja. Maar eigenlijk tegen bij die vieren wat erin zit. Maar nevens mij zit er geen verrassingen meer in. Oké. We laten mooi gebeuren, ik kan er even een slikje. En dan nemen we maar mee. Zo, hebben we die hier even daar. Prachtig. Wat gaan we doen? Die twaalling, die hebben we dus nog even een tijdje slikje litten. Maar nu nemen we maar mee in deze bak. Ja. Want hij komt nou aan apart in een hokje. Mie, mie, mie. We moeten er wel een beetje achterkroep. Even een beetje achterom rennen, ja. Pak stoombeet, ram maar. Pak hem maar, pak hem. Dat doen we nog een keer. Dan mag je stoombol pakken en dan druk ze me maar in. Ik mag hem doen. Ja. Mie. Ja, pak hem maar. Keurig. Springen je maar heen. Even om, ja, keurig. Doe maar. Dit is net wat het liep, meen. Ja, het gaat hartstikke mooi. Nou, maar eens even zien. Hoe snel is het meestal? Dit tempo? Ja, aan en weer wij en dan wel vol gas. Net heksen, maar daar blijven. Nee hoor, dat komt niet, ja. Oh, ja, keurig, kom maar. Keurig, zet maar heel, ho maar. Waar ben we nou? We zijn nu in een oorhok met alweer Lietse hokjes. Want dit skipje, dat moet eerst een paar dagen wennen ons je lam. Maar deze die blijft misschien 2, 3, 4 dagen zitten. En dan gaat er in naar een groepshok, lekker. Oh ja, Maar wij ja. zijn nu bij deze en deze die maar dus nu in Liets hokje. Oké, komt er maar. Ja, neem lampjes met mij. Ik get er al. Gewoon op dit, hè? Ja, loop maar op. Ja, til maar op van de groene hok. Brengen we hem maar heen. Oh nee. Keurig. Alweer te vermaken. Inderdaad, ja.
Even wat oors. Ja. Nou had je krijg een lamp komen zweven, jongen, en die ging een jas komen. Waarom had een lampje een jas komen? Ik zal eerst even die pakken. Dan hebben we een goed voorbeeld. Dat bedoel Salam. Ja. 2 weken geleden. De mem deeg in. Ja. Dus dat wordt dan een saaier. Een die het met de fles krijgt. Ja. Maar daar zit een heel soort woord. Een wees. Een wees, ja. Een wouter, een wees, een saaier. Klopt als een bus. Ja. Toen is dit laam van dit vel deeg in. Toen had hij dat derde laam gestroept. Vilt. Hij had het vel van het derde laam eruit hellen. Toen had hij dat om dit levende laam dien, compleet. Maar En bij dan die denkt die man dat het haar eigen lampje die is. roekt eerst toch dit gedeelte. En dan zegt wel, nou ik ben blij, dan pak hem om. Want het is mij zwiegen ook. Ja, dit is een weeg erin. Deze mem is hartstikke blij met dit laam. Dat is ook een beetje Hannibal Lecter-achtig, hè? Silence of the Lambs. Ja. Oké, nog eens dat kleden. Wat geven we nou doen? Nou, deze keppel is genoeg om naar de sadiek te gaan. Terug. Tepak. Daar is mij de bus. Ja, je maakt je werk net Mercedes natuurlijk in die tijd van genderneutraliteit en alles. Maar het is ook echt mannenwerk wat je hem doet, hè? Ja. Als je hem dat zelf net zo. Nee, wij zijn er mee opgegroeid, dus wij weten eigenlijk net beter. Maar wij vinden het prachtig. Als je werk met liefde doet, hè, Ja. dan gaat het altijd goed. Let's go. Hoppa. Hoe oud ben deze beesten nog? Deze mensen tussen de 3 en de 4 weken oud. Is het, ik zag dat die schip dat, op het dik dat de poortjes aan de ene kant langer zijn dan de oren? Dik schier. Ja. Dat bedoelt. Ja. Ja, dat is wel een beetje zo. Nee, dat is een fabeltje. Oh? Dat is een fabeltje. Ga ik altijd Maar ze weten. rennen wel scheef, maar dat is net een poort langer en net een poort korter. Wat was het? Ja, dat ben wel een beetje technische man, hè? Wat was het, hè? Hey, jongen, Oh. ze moeten er net uitvallen, je lam. En dan? Spierbal. Ah! Oh, Hornbeet. Woe. die is wel even verder in deze keer. Ja, kom eens hier. Hey, let's go! Hoe lang doen ze op deze ding? Nou, eigenlijk is dat heel simpel. Deze lam die moet nou eigenlijk gewoon groeien. Totdat ze klaar zijn. En totdat de prijs dus goed genoeg is. Als de honger goed genoeg is voor zulke beesten. En dan gaan ze voort. Voor de slacht. En wat voor leeftijd hebben we het ongeveer, hoor? Er zijn beesten die gaan mij 8 jaar een maand voort. Maar wij gaan nu nog beesten van verleden tieren die nu nog verkocht worden. Maar Een skip brengt uiteindelijk tussen de 100 en 150 euro op, afhankelijk van wat de merk doet. De wol levert net op. Het enige dat ster van betalen kist, binnen de skipskeerders zelfs. Het leven als boerinnen in de skip. Kun je dat horen hier? het is een mooi leven. Maar het is wel het werkje. Voor het sokke lam, deze lam die we hier nou shirten, die ben een dikke hier. Maar die hebben een heel soort vaak gevonden hoor. Eerst die het verpleegd, dan gaan ze naar de sadiek. Bij de sadiek hebben ze nou aan, wordt 2-3 keer beet. Dus we vangen, met zijn peelhaar, met een blikhaar, met dit haar, met dat haar. Dan gaan ze bij de boer in het loon. Het skip is heel bewerkelijk. Dus als je van het werkje horen, dan moet je skip nemen. Inderdaad, ja. Ik viel alleen nog maar een hele prutte stront. Ik weet niet, is dit een kogelboer?